die fles pakken, hè. Hé, waar is dat pakken, de fles? Waar is dat pakken, de fles? Hij is dat, pak ze daar, pak ze daar. Pak ze zelf. Ja, pak ze zelf. Kom daar, breng ze daar. Ja, kom daar. Apport. Ja, zo, goed zo. Goed zo, goed zo. Nog eens pakken, Hey, kom, los. Nee, los. Ja, dat is goed. Nou, pak ze daar, fles, pak ze daar. Ja. En apport. Kom, apport. Hier, kom, apport. Ja, oh, dat is flink. Dat is flink, zeg dat. Dat is flink, hè. Heel vast houden, hè. Vast. Goed vast. Ja, goed vast. Ja, goed vast. Goed vast. Dikke beest. Oh, ja, dikke beest. Goed vast. Ah, je goed vast. Los. Hey, los. Gilles, los. Hey, los. Ja, zo, goed zo. Dikke hond, hè. Oh, pak ze zelf. Hey, hoe is het in de mier? Ja, pak ze zelf, hè, pijs het daar.